Welkom allemaal weer bij Warrior Talk. Mensen, we zijn hier weer bij elkaar. Ik heb een mooie tafel, leuke mensen, een paar krachtige vechters aan tafel. Een dame aan tafel die ons het een en ander gaat vertellen over natuurlijk het influencersleven. Maar we gaan natuurlijk ook van de afgelopen weken eens bespreken. Hebben jullie allemaal gekeken naar Fury? Fury tegen Nagano? Ja, zeker. Wat vond je ervan? Ik had het niet verwacht. Wat had je niet verwacht? Dat Ngannou het zo goed zou doen. Ja. Ik had het echt niet verwacht. Nee. Maar ik denk niemand. Wel respect. Oprecht respect voor Ngannou. Het is toch gewoon echt een beest. Het is een ontzettend beest. Ik heb hem toen een keer gezien in Las Vegas. Het is wel echt een reus. Gewoon 2x2. Dus die slaat ook gewoon echt niet normaal hard. Maar tegelijkertijd, Tyson Fury is ook gewoon, weet je, is geen grap. Dus wat dat betreft, ik had het niet verwacht. En jij, Murat, had je gekeken? Ja, ik heb stukken van gezien. Ik had het inderdaad niet verwacht, nee. Ik denk, die spel die Tyson Fury met hem gaat spelen, daar komt hij niet in. Maar ja, je ziet het. Hij bleef gewoon heel cool. Hij had gewoon een elleboog nog weg, alsof hij niet gemaakt was. Ik heb het niet gezien, maar hij slikte aardig wat weg. Ja, het was een bokswedstrijd tussen een MMA-vechter, Francis Ngannou, die voor het eerst gaat boksen tegen de beste heavyweight bokser op dit moment, is Tyson Fury. En ja, iedereen had verwacht, echt de beste sportanalisten zeiden allemaal van nee, dat gaat Ngannou verliezen. Ja. Ja. Maar hij heeft het ontzettend goed gedaan tegen hem. En velen zeggen ook dezelfde mensen die eerst zeiden van hij gaat niet redden, die zeiden allemaal van hij heeft gewoon gewonnen. Ja. Hij heeft gewoon gewonnen. Ik denk dat Tyson ook hem heeft onderschat. Ik denk dat hij niet hard genoeg heeft getraind ook of zo. Hij dat gevoel heb ik dan niet zo. Ja. Dat hij gewoon dat hij denkt van ja, dat doe ik wel even met twee vingers in mijn neus. Ja. Maar kort daarna heeft hij die titelverdediging natuurlijk. Ja. Tegen Usyk. Tegen Usyk. Ja. Ja. Usyk, zo, ja. Maar die is uitgesteld naar februari. Ja, vanwege dit. Ja, zeker. Nou ja, en hoe kijken we naar de toekomst ervan? Gaat hij nog een rematch krijgen? Of komt... En dan heb ik het over Ngannou, hè? Ja, ik denk dat hij wat meer gaat doen boksen, hoor. Ja, hè? Ik denk dat hij niet hierbij laat. Ook financieel zit daar. Sowieso. Ja. Wat denk jij, Tian? Ik denk dat ze zeker nog een rematch gaan doen. En ik denk dat Ngannou zeker wel een kans heeft om hem aan te pakken. Want er wordt al gesproken over Wilder. Wilder, dat zou ook een mooie partij zijn. Hele mooie partij. Twee slopers tegen elkaar, twee knockoutvechters tegen elkaar. Ja, ja. Wel mooi dat Ngannou dit doet, want zijn verhaal is sowieso al mooi. Als je kijkt, dan hij is vluchteling geweest, op en neer gegaan. Hè, vanuit Afrika naar Marokko volgens mij. Marokko, een paar keer vastgezeten in Spanje. Frankrijk. Dakloos geweest in Frankrijk. Dakloos. En hij heeft echt een heel... Kan echt een film maken. Hier wordt een film gemaakt, weet ik zeker. Er moet echt een regisseur daar rondlopen ding van, dat ga ik doen. Ja. Maar hebben jullie de hele partij gezien? Of alleen de highlights? Ik heb de hele partij. Want ik heb alleen de highlights gezien. En daaruit zie je, ik weet het niet, maar veel mensen zeggen dat hij geropt is, toch? Ja. Wat is jullie mening? Mijn gedachte, hadden ze hem eigenlijk gewoon moeten geven. Gewoon voor de... Ze niet maken. Ik zweer het je. Dat gaan ze natuurlijk nooit doen. Kijk. Je kan zo'n kampioen niet afschepen met van hij heeft net niet gewonnen en het is klaar. Ja. Maar ik vind wel, Ngannou was de dominante vechter, sloeg hem ook neer in de eerste ronde. Het maakte in mijn ogen meer damage. Ja. Ja. Weet je, punten tikken, daar kopen we niks voor. Het is het knock-out slaan. Het is vechten, je moet knokken. Dus wat dat betreft denk ik van, Ngannou had hem echt wel verdiend. Maar goed, hij is de titelhouder, die Fury, dat kunnen ze natuurlijk niet maken. Nee, want dan is die partij tegen Usyk gewoon Die valt in het niks. Ja, dat valt in het niks. Usyk zei het ook. Ik schrok toen ik die achtertellen zag. Ja. Hij dacht, het moet niet gebeuren dat hij ineens wint van hem. Ja. Hoe ga je dat verkopen? Dan is het niks meer. Maar de belt stond ook niet op het spel, toch? Nee, klopt. Nee. Maar wat denken jullie Usyk tegen Tyson? Tegen Tyson? Ik denk dat Usyk hem sloot. Technisch. Nou, ik weet niet. Hiervoor, voor de afgelopen wedstrijd, had ik er toch wel een idee bij, hoor. Maar ik vind die Fury goed, man. Ik vind Fury is super goed. En ik denk ook dat hij niet... En het wat Nabil zegt, dat hij onderschat getraind heeft. Dat zou hij denkt van, hij slaat even die MMA-gasten. Ja, een partijtje. Maar ik vind hem echt goed. Kijk, wat die Usyk heeft, wat hij natuurlijk bij Joshua deed, is dat bewegelijke linksom rechts. Die Joshua is natuurlijk wat stijver. Ja, Fury is veel sneller. Maar als je het vergelijkt met die Fury, die is zo soepel. Die komt van alle kanten, joh. Kijk jij wel eens naar Glory, Rachel? Rachel, Kijk je nou eens naar Glory?
Ja, morgen echt de eerste keer dat ik er echt heen ga. Nooit eerder geweest? Nee, nog nooit eerder geweest. Maar je komt wel op events, toch? Op kickbox events? Nee, ook niet echt. Echt, zeg maar... Wat doe jij hier? Nee. Ja, nee, laatste tijd echt... Voor alles, alles in de eerste keer, ja. Ja, voor alles in de eerste keer. Nu pas ben ik er een beetje, zeg maar, nu pas begin ik er een beetje in te komen. Nu pas, want ja, voorheen, zeg maar, als je niet echt kickbox, dan... Ja, ik vond vloering niet per se heel leuk, maar nu kickbox vind ik het pas echt interessant. Ja. Oké, okay, ja. Wat vind je van kids MMA? Dus van, maar, ik heb het nog nooit gezien. Ik heb dat nog nooit erbij zien komen. Nee, ik wel. Ik heb het een paar keer lang zien komen. Het gaat er best wel heftig aan toe als de jongens en meisjes van goed niveau zijn. Ja. En mogen ze dan wel op het hoofd? Ja, ze mogen niet. Ze mogen submission aanzetten. Ja. Dan mogen ze aanzetten. Maar ze mogen niet stoten naar het hoofd. Wat vinden jullie van die regel? Dat je tot 18 niet op het hoofd mag in Nederland? Zijn jullie het ermee eens? Heb je bedoeld de kickboksen? Je kickbox, ja? Ja, laat me even jullie horen, want ik heb wel een ander idee over. Ik ben het Ik denk dat je dan een andere afstand hebt, weet je. Als je dan vanaf de 18e, je brengt het niet. Vanaf je 18e mag je naar het hoofd staan. Dan kijk, je krijgt een heel andere afstand. Het wordt een heel ander spel, weet je. Precies. Als je dan in het buitenland gaat vechten, dan lopen die jongens echt... Ja, je loopt gewoon af. Rachel, wat vind jij ervan? Ja, voor het eerst zag ik dan een Muay Thai wedstrijd, zeg maar. Muay Thai, ik ging naar... Moet eigen vechten voor het eerst zien. Dus kinderen en gingen ze inderdaad vechten. In Thailand? Ja, in Thailand. En ik vond dat dus best wel heftig. Ja, maar dan heb je het over 10 jaar. Extreem. Ja. Die met ellebogen. Ellebogen. Ja, we hebben het nu over Nederland. Hè? Nederland, met een kopje op. Ja, dat was bijvoorbeeld vanaf 16 jaar het hoofd zou kunnen. 18. Dat was vroeger. Dat ja, was vroeger. Maar, vanaf 2016 of zo is dat afgeschaft. Ja. Dus hebben ze het opgeschoven naar 18 jaar. Wat vind jij ervan? Ja, kijk, ergens snap ik het wel. Want het sport, laten we eerlijk zijn, het is niet gezond voor je. Maar tegelijkertijd zorgt het er wel voor dat het niveau wel zwaar naar beneden gaat. Ja, kijk, luister. Vroeger had je gasten, die waren 16, die waren wel A-klasses. En die vochten echt. Ja. Weet je, als je kijkt naar die gasten, weet je, een Shahid, een Moj Kamal, mijn broer vroeger. Weet je, waren 16, 17 jaar en die vochten echt het niveau af. Ja. Tegelijkertijd is het niet gezond voor je, weet je. Dus wat hangt boven? Kijk, ik kijk er een beetje anders tegenaan. En dus dat is ook een mening van mij natuurlijk. Kijk, ik zet altijd gezondheid boven. Ja. Wat je ook doet, gezondheid staat boven. Er is onderzoek gepleegd van jongens, als je 16, 14 jaar bent, zijn je hersenen niet ontwikkeld. Mm. Dus als je dan al de boel stuk gaat maken door het, net wat Nabil zegt, van de sport is gewoon niet gezond. Nee. Dan ben je eigenlijk al, sta je al 3-0 achter. Ja. Dus en ze zeggen dat vanaf je 18e, dan is hij beter volgroeid. Mm. Zodat je dan vanaf dat moment de boel kapot kan gaan maken. Het klinkt ook minder. Het klinkt zo, ik maak hem even wat. Maar kijk, wat het is, gezondheid staat bovenaan. Ik ben ook op mijn 17e begonnen. Ik was 17,5 toen ik begon met de sport. Met de sport. Op mijn 18e, ging ik dus mijn eerste wedstrijd vechten. Ja. Dus het kan. Ja. Dat kan. Maar er zijn wel enkele. Het zijn wel enkele. Nee, oké, niet iedereen zal het redden. Iedereen heeft de talent net als die van jou. Dankjewel. Maar ik denk wel dat we wel. Want er zijn sommige jongens en meisjes die vanaf hun, weet ik veel, hun 10e al meteen naar het hoofd gingen stoten. En die zijn nu 30 jaar verder. Vraag maar hoeveel is 10+10. Weet dat je? Is waar. En dat wil je dus niet. Als je kijkt naar die Thaïen bijvoorbeeld. Ze branden op gewoon op hun 23ste, 24ste. Ja, zonder extreem. Ik heb ook van mijn 12e heb ik gevochten. Ja. En toen ik 12 toen ik 12, je had het niet. Je was geen beschermers. Ja, had je niet. Hoofdkapje. Ja, was gewoon kickboksen. Ja, ja, was 12, was gewoon vechten. Ja. Ja, toen had je dat niet, weet je. Ja. En ja, kijk, ik denk dat je ook in je trainer je een beetje in bescherming moet nemen. Ja. Maar om vanaf je 18e, en dan word je 18, 19, kan je in Frankrijk gaan vechten. Nou, prettige wedstrijd. Nee, maar als maar je in Duitsland je 17e al begint te leren naar het hoofd. Want hij is helemaal goed in de wedstrijd. Dan ben je net 18. Zeker. Maar in een wedstrijd is het toch anders. Nee, maar ik begon toch ook mijn 17e. Maar goed, toen was je 18, was je geen A-klas. Nee, maar dat kan je niet zeggen. Tegelijkertijd moet ik ook zeggen, je hebt nog genoeg de tijd om te presteren. Juist. Laten we ervan uitgaan dat je het tot je. Bij wijze van spreken 40ste, 38ste doet. Dus je hebt nog gewoon genoeg tijd, weet je, om de uiterste uit te halen. Als jij al vanaf je 12e, 13e volop op je kop, ja, dan op een gegeven moment dan
ik denk dat je tegen je 30ste aan al eigenlijk soort van op je piek zit. En dat je daarna ook niet meer kunnen presteren. Ja, dus ja, als je en kijkt dan zit je krijg een keer een interview ja. En dan zit je een beetje te kwijlen. Ja. We hebben het er net over. Je verliest wel je scherpte als je wat ouder wordt. Je verliest je scherpte, de verneint. Het minimale wat je toch verliest als je wat ouder wordt. We hebben het er net ook over. Ja, tuurlijk. Kijk, op de sportschool, als ik mega spar met die jongens, sla ik ze allemaal links en rechts, snap je? Maar ja, in een wedstrijd heb je toch over, weet je, dat doordat je wat ouder wordt, je mist net, weet je. Ja, ik zou zeggen, nog steeds, ik blijf erbij, gezondheid boven. Dat is wel goed. Ja. Maar ik begrijp jullie meningen, begrijp ik zeker. Maar kijk, nu de volledige aflevering van Warrior Talk op warriorcode.com. Oes!